soort containers vanavond. Wil je het proberen? De fotograaf wil het proberen. De fotograaf wil het proberen. Op je ogen zo. Dat is wel een magnifieke foto. Niet naar hier. Naar je mond. Ja, tuurlijk. Wat ik voor een portret. Nee? Ja, dat kan men niet geven of dat hier vliegt of daar. Ja, sorry. Expres